Het is vandaag vrijdag en we staan op de eerste dag van Vestrock en we gaan kijken wat de dag voor ons in petto heeft. Wat hebben jullie allemaal meegemaakt vandaag? Ja, nog niet zoveel. Een beetje gedronken, een beetje de silent disco gedaan en ja, dat eigenlijk. En jij? Ja, een beetje hetzelfde. Ik ben de hele dag mijn haar, dus dat is hartstikke gezellig. Dat is wel gezellig, want zijn jullie met nog meer vrienden of zijn jullie met z'n tweeën? Jawel, maar we zijn ze eigenlijk allemaal kwijt op het moment. Ik zal wel even naar binnen gaan. Als jij zelf Vestrock zou mogen organiseren, wie zou jij dan zeker toevoegen in de line-up? De Foo Fighters, Pearl Jam, zulke soort dingen. Maar ja, dat is misschien een beetje, ja, wie weet, ooit in de toekomst. Maar jij bent er wel fan van. Zeker. En voor wie ben jij dan eigenlijk voor Vestrock zelf gekomen? Voor deze editie dus voor Stien en voor Bente, morgen voor Sommelieu en de Wombats ook vanavond. Dus... East London top on side, it is a treasure chest. Het is vandaag dag 2 van Vestrock 2026. Gisteren was echt al een geslaagde dag, dus we gaan kijken wat er vandaag te beleven valt. Zijn jullie hier voor de eerste dag of zijn jullie hier gisteren ook al geweest? We waren hier gisteren ook al. Gisteren ook al. Ja. Vertel iets, hoe was de sfeer? Ja, heel goed. Het was echt heel gezellig. Heel Hulst was er, dus altijd gezellig bij Hulst. Ja, daarom Ja. leuke artiesten ook. Het was echt, ja, top. Drankje smaakte goed. Ook spraken wij nog de Britse band Captain. Zij traden dit weekend meerdere keren op. Yeah, we've done quite a lot of performing. We played them yesterday on the chapel stage, which was incredibly hot. And I think we opened the festival, didn't we? Did, yeah. Yeah. We were first on at 2:00. And then we've played on the boat and behind us here on this beautiful lake. And today we have played in a museum. Seb played, on the campsite in the morning, soundtracking everyone's breakfast. And then Seb played by a mill. We've had a wonderful time. Yeah, we've never played so many different venues all in one day, so it's been absolutely amazing. And met some really wonderful people. I've never been part of a historical sightseeing tour before, but this morning we were part of that. The museum was stunning. So yeah, we've had a really, really fantastic time. And we had a walk around Hulst this morning as well, didn't we? did, Which was yes. beautiful. We really enjoyed it. Incredible Hulst, very peaceful, really beautiful. Wat doe jij hier vandaag op Vestrock? Nou, we zijn eigenlijk vandaag friet aan het bakken. Wat Vestrock doet is eigenlijk wel heel leuk. Ze betrekken alle verenigingen, alle clubs in de buurt om hier vrijwillig frieten te bakken, te tappen, in de VIP-bar te staan. En als jongens zijn we heel blij dat we frieten mogen bakken en ook wat mogen tappen. En daar kunnen wij een leuk zakcentje mee verdienen, dus dat is wel fijn. Heb je nog wat bijzonders meegemaakt vandaag? Vooral heel veel leuke muziek. Het was best wel warm, dus we moeten best wel goed hydrateren ook. Dus vooral heel veel
heel veel dagschotels, noem ik dat dan maar. Gewoon goede alcoholische versnaperingen. Wat vind jij tot nu toe van dag 2 van Vestrock? Ja, helemaal top, wij maken er gewoon hier een feestje van. We hebben er al 2 dagen op zitten van Vestrock. Dit is de allerlaatste dag. Wij zijn er ook weer bij, dus we gaan eens kijken wat er te beleven valt. Heb je het al naar je zin gehad dit weekend? Ja, natuurlijk. Echt onwijs leuk met alle vrienden en alle vriendinnen. En ja, je komt ook allemaal nieuwe mensen tegen. En de artiesten zijn, ja, ze hebben eigenlijk best veel contact met het publiek. En dan maakt het echt wel superleuk. En vind je het ook jammer dat het de laatste dag is vandaag? Ja, het was voor mij mijn enige dag. Dus ja, ik vind het niet echt jammer dat het al voorbij is. Het zou wel meerdere keren in het jaar mogen. Bijvoorbeeld gewoon eens in het half jaar in plaats van 1 keer per jaar. Want ja, dat duurt toch wel lang een heel jaar erop wachten. Een volwassen man in nood. Ik sta hier met mijn ogen wijd, ik ken de kruis. Die is voor jou en mij. Ik wil nergens zoeken, zijn zet je angst opzij. Die is voor jou en mij. Als je nu al denkt aan het zweet, neem het op. Vind je het jammer dat het de laatste dag is van Vestrock? Ja, Vestrock is altijd wel een leuk festival en het is lekker lokaal. Dus ja, het is altijd wel jammer dat het klaar is. Ja, 3 dagen is eigenlijk te kort. Ze kunnen niet, laat ze maar. Veel mammies willen shoppen. En je weet dat ze verwacht dat je gaat dokken. Hey, waarom zou ik jokken? Ga die dikke naar de zon is voor je laffen. Is er ook genoeg te doen voor de jeugd dit weekend? Ja, zeker. Het is ook een festival speciaal voor de jeugd, vind ik. Want bij andere festivals zie je dit niet zo vaak. Zoveel kinderen. Dan is het misschien 16 plus en hier zie je ja, bijna overal kinderen spelen, rennen met waterpistooltjes. Dus ja, echt heel leuk voor de kinderen. Ja, En zijn jullie alleen vandaag gekomen of ook de vorige dagen? alleen vandaag. Ik heb heel weekend gekomen. En hoe was dat voor jou? Ja, echt heel leuk. Altijd vrienden, altijd kinderen die je kent. Echt heel veel kinderen uit Hulst. En ja, daar kan je gewoon mee spelen. En ja, het is gewoon heel leuk. Alle handen, vrouwen, handen in de lucht. Alle mannen die smerken vrouwen, support, handen in de lucht. Alle handen in de lucht. Courant voor de mannen. Dus de mensen hiervoor, de mensen achter, de mensen hier links, de mensen hier rechts. Dan gaan we allemaal springen. Ja? You ready? Ik wil in straks zien springen voor we losgaan. Dit was Vestrock 2026. Het was een geweldig weekend. Ik heb ervan genoten. Ik ben Liv Gorenbeek, jullie presentatrice. Ik bedank jullie voor het kijken en ik zie jullie de volgende keer.